Hello everyone, this is Chris from ChrisTrains with a preview of the upcoming Flirt 3 update. Hallo iedereen, hier Chris van ChrisTrains met een preview van de toekomstige update voor de Flirt 3. This is a huge update to the model. Under the hood, a lot of changes have been made both to correct old bugs and to introduce new features. All of the changes I'm going to talk about here are to do with the Dutch versions of the train. The German SUX version, which is now also available on Steam as part of Dovetail's new Frankfurt to Koblenz route, has not changed with this update. Dit is een enorme update van het model. Onder de motorkaps zijn veel wijzigingen aangebracht om zowel oude bugs op te lossen als nieuwe functies te introduceren. Alle veranderingen waar ik het hier over ga hebben te maken met de Nederlandse versies van de trein. De Duitse SUX-versie, die nu ook beschikbaar is op Steam als onderdeel van de nieuwe Frankfurt to Koblenz route van Dovetail, is in deze update niet gewijzigd. So the most obvious change is the addition of the two new versions, Keolis and Valley Lane. You can see these both parked here. Dus de meest voor de hand liggende verandering is de toevoeging van de twee nieuwe versies, Keolis en Valley Lane. U kunt deze hier geparkeerd zien. These are not repaints, but complete new models. There are many differences inside and out compared to the other models. For example, here you can see the Keolis version has a cab door only on one side. Passenger doors are also configured differently for these versions, with only one set of doors per wagon. Dit zijn geen repaints, maar compleet nieuwe modellen. Er zijn veel verschillen van binnen en van buiten in de vergelijking met de andere modellen. Hier kunt u bijvoorbeeld zien dat de Keolis-versie slechts aan één zijde een cabinedeur heeft. De passagiersdeuren zijn ook anders geconfigureerd voor deze versies met slechts één set deuren per wagen. While creating the new versions, some external changes have been made to the existing models, for example these aerials on the roof of the NS version. Bij het maken van de nieuwe versies zijn er enkele uiterlijke wijzigingen aangebracht in de bestaande modellen, bijvoorbeeld deze antennes op het dak van de NS-versie. The external changes mean that the interior of the trains has changed too, with new geometry and new textures for both the cab and the passenger view. Here, for example, you can see the new cab for the Keolis version, with a second multifunction display on the right-hand side. De externe veranderingen betekent dat het interieur van de treinen ook is veranderd, met nieuwe geometry en textures voor zowel de cabine als de passagiersuitzicht. Hier ziet u bijvoorbeeld aan de rechterkant de nieuwe cabine voor de Keolis versie met een tweede touchscreen. This also means some new controls have been added. For example, to turn on the headlights in the Keolis version, you can either use the normal shortcut keys or you can use the second multifunction display. Tap the headlight icon to bring up the headlight mode menu and then tap the mode that you want and then close the menu. Dit betekent ook dat er een aantal nieuwe bedieningselementen zijn toegevoegd. Om bijvoorbeeld de koplampen in de Keolis-versie aan te zetten, kunt u ofwel de normale toetsenbord shortcuts gebruiken, ofwel het tweede multifunctionele display gebruiken. Tik op de koplamp pictogram om de koplamp modus menu te openen. Tik op de gewenste modus en sluit het menu. The Flirt 3 models that have ATB-NG now also have ATB-EG. Once ATB is enabled, you can use the AKK button on the ATB input device to swap from EG to NG and back again. De Flirt 3 modellen die ATB-NG hebben nu ook ATB-EG. Zodra ATB is ingeschakeld, kunt u op de AK-knop op de ATB-invoerapparaat gebruiken om van EG naar NG en weer terug te wisselen. There are also now new ATB beacons scenery objects available on the ChrisTrains website. When placed in the rails, these can be used to force the ATB mode to EG or NG, or to turn the system off completely.
Er zijn nu ook nieuwe ATB back- en scenery objecten beschikbaar op de ChrisTrains website. Wanneer ze in de rails worden geplaatst, kunnen deze worden gebruikt om de ATB-modus naar EG of NG te forceren of om het systeem volledig uit te schakelen. The brakes on the original Flirt were never that good. They have been improved with this release, including a new blending function below 10 km an hour that slowly blends in the pneumatic brake to help bring the train to a smooth stop. Previously, the only way to do this was to have the brake lever above 55% braking force. De remmen op de originele Flirt waren nooit zo goed. Ze zijn verbeterd met deze release, inclusief een nieuwe blending-functie onder de 10 km per uur, die langzaam overgaat in de pneumatische rem om de trein soepel tot stilstand te brengen. Voorheen was de enige manier om dit te doen de remhendel meer dan 45% remkracht te geven. There is now also a traction block function that prevents the train from being moved whenever the passenger doors are open. You can see the traction block message on the first multifunction display. Er is nu ook een tractieblokkeringsfunctie die voorkomt dat de trein wordt verplaatst wanneer de passagiersdeuren openstaan. U kunt het tractieblokkeren bericht zien op de eerste multifunctionele display. And finally, Fictional Destinations for some of the most popular fictional routes have been added to all the Dutch versions of the Flirt. In addition, some existing destinations have been updated. For example, Amersfoort is now Amersfoort Centraal. En tot slot zijn er fictieve bestemmingen voor enkele van de meest populaire fictieve routes toegevoegd aan alle Nederlandse versies van de Flirt. Daarnaast zijn enkele bestaande bestemmingen bijgewerkt, bijvoorbeeld Amersfoort is nu Amersfoort Centraal. So that's it. The update will come out in the last half of October. If you already own the Flirt 3, you should get a notification from the webshop when it's available, or you can follow my Facebook page for updates. Thanks for watching. Dus dat is het. De update komt uit in de laatste helft van oktober. Als je de Flirt 3 al hebt, zou je een melding van de webshop moeten krijgen wanneer deze beschikbaar is. Of je kunt mijn Facebookpagina volgen voor updates. Bedankt voor het luisteren en tot de volgende keer.